welkom bij de tweede video uit deze reeks. In de vorige video heb ik laten zien hoe je een opzetlus maakt en hoe je een losse ketting maakt. Ik heb toen met jullie 10 lossen gehaakt. En in dit deel wil ik graag laten zien hoe je vaste haakt. Ik ga nog eventjes 10 lossen er extra bij zetten, zodat ik een vakje krijg van 20 steken om te haken. Dus eigenlijk doe ik er nog 11 bij, maar dat laat ik zo wel zien. Ik doe er eerst 10 bij. Eén, twee, drie, vier, vijf. Je weet het nog, hè? Omslaan, aanhaken en door de lus. Zes, zeven, dacht ik. Acht, negen, tien. Nou moet ik heel even gauw kijken. Want omdat ik eventjes er tussendoor ging, mijn hoofd is net een zeef, was ik weer vergeten hoeveel ik er had. Maar gelukkig zijn het er niet zoveel. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Ja, ik heb er 20. Nou, doe ik er nog één losse bij. Want we gaan vaste haken. Ik doe er nog één losse bij, dan heb ik er 21. Deze eerste losse laat ik met rust. Ik ga naar die daarna. En daar ga ik een vaste in maken. Hoe maak je een vaste? Je gaat dus in de tweede vanaf de haaknaald. Steek je in. Ik moet even kijken. Ik word even er langs. Want ik zit via mijn camera te kijken. Maar ik moet eventjes gewoon zelf kijken. Zodat ik het goed kan zien. Dus de tweede van de haaknaald. Daar steek je in. Onder één draadje. Je haalt het. Doet de lus om je naald, de draad om je naald, sorry. Je trekt hem door dat oogje en je laat hem op de naald staan. Dan heb je 2 lussen op je haaknaald. Je zorgt dat ze niet te strak zitten, dus niet helemaal strak trekken. Nee, gewoon een beetje ruimte geven. Zo, waarom hou ik het altijd zo vast? Dan sla je weer de draad om je naald, zodat je hem weer vasthaakt, zeg maar. En dan haal je hem door alle 2 lussen op je haaknaald. En dat is je eerste vaste. Nog een keer. Ga naar de volgende losse. Deze heb je gebruikt. Ga naar de volgende losse. Ik ga eventjes iets pakken waardoor ik het beter kan laten zien. Momentje. Zo, daar ben ik weer. Ik heb inmiddels allerlei kleuren vast gehad. Maar ik denk dat deze het meeste, het beste kan zien. Omdat hij een andere kleur is. Oké, nou. Deze losse hadden we dus gebruikt. Dat is heel duidelijk te zien, hè? Want dat gat is een stuk groter. Dan gaan we naar de losse daarnaast. Dat is deze. Oh, draad aan de kant. Zo, zo. Deze losse is dat. Daar gaan we de naald insteken. Kijken, deze is gebruikt. We gaan naar deze. Steken de naald erin. Houden de vinger op de lusjes die we nou op de naald hebben staan. We doen de draad weer ophalen. Hè? We swingen hem weer om de naald heen. Haken de draad erin. En we halen hem door dat ene lusje. Zodat we er weer 2 lusjes op de naald hebben staan. We zorgen dat die niet te strak zitten. Dan gooien we de lus er weer omheen, we haken hem er weer in en dan gaan we door 2 lusjes heen. En dan hebben we weer een vaste. Dat is de tweede vaste. Dan gaan we weer naar de volgende losse. Nou, je ziet het, hè? Deze is gebruikt. Dus we gaan hier naartoe. 1 lusje zetten we op de naald. Dan doen we weer het lusje om de naald slaan, inhaken. Door die 1 lus waar we net doorheen zijn gegaan, dan hebben we weer 2 lusjes op de naald. We slaan weer om. We zorgen dat het niet te strak zit.
En we halen door alle twee de lusjes heen. Nu hebben we dus al 3 vastgehaakt. Dan haal ik heel even mijn naald eruit. Trek even de lus open. En dit kan je zien. Hierbovenop. Zie je nu? 1, 2, 3 veetjes. Hè? Je ziet het zo, veetjes. Dus 1, 2, 3 veetjes. We hebben 3 vaste gemaakt. Doe de naald weer in het garen, in de lus. Trekken hem weer aan. Gaan er weer goed voor zitten. En we gaan naar de volgende. Deze is gebruikt. Dus we gaan naar deze. We gaan er onderdoor. We halen een draad op. Hè. We gooien hem weer om de naald heen. Haken hem weer in. Halen hem door de lus. Waar je hem doorheen gestoken hebt. We zorgen weer dat hij niet te strak zit en niet te los. Slaan weer om. En halen hem door de 2 lusjes heen. Nu hebben we er 4. Je ziet het gelijk. Als ik hem eruit haal, er zit weer een lusje bij. 1, 2, 3, 4. Dit is de lus. Zie je? En zo ga je eigenlijk door naar het einde. Volgende lusje. Volgende losse bedoel ik. Draad ophalen. Laten staan. Even zorgen dat ze ruimte hebben. Omslaan en door 2 lusjes die op je naald staan. Zo heb je weer 1 lusje op je naald. Ga naar de volgende. Je ziet, deze is groot. Daar zit je nu in. We gaan naar de volgende. Er doorheen. Draad ophalen. Laten staan. Laten staan. Goed dat die ruimte heeft. Niet te veel ruimte. En we gaan zo door. Ik ga door naar het einde. Je zou eventueel de video op langzaam kunnen zetten als je dit te snel vindt gaan. En je wil nog even meekijken. Ik doe het nog steeds rustig hoor. Maar iets sneller als net. Terwijl in beeld blijven. Ik kijk onder de camera door zodat ik rechtstreeks zie wat ik doe. Maar daardoor krijg ik de neiging om naar me toe te gaan. Ik trek hem af en toe een beetje recht. Steek weer in de losse. Haal hem op. Laat ze staan. Sla om. En haal door 2. Steek in. Ik haal een draad op. Zorg dat ze mooi zitten. Sla om en door 2. Steek door de losse lus. Ik haal de draad op. Sla om en door 2. Haal de draad op. Sla om en door 2. En zo ga je door naar het einde. Even goed de steek oefenen. En dan even kijken. Zie je dat er... Deze heb ik gebruikt. En hier zit er nog eentje. Dus daar steken we ook weer in. Onder een lusje. 1 lusje door. We halen een draadje op. Zorgen dat hij goed zit. Niet te strak, niet te los. En hoppatee. En zo haak je een vaste. Je ziet hier bovenop, zie je nu ook weer. Allemaal lusjes. Als het goed is zijn het er 20. Kijken, 2, 4, 6... 8, 10, 12, 14, 16, 18 en 2 is 20, want dit is het lusje.
Dus, zo haak je hem vast, of tenminste, zo haak ik hem vast. En als je zeg maar je losse ketting niet te strak hebt gehaakt, dan heb je wat vering erin. Heb je hem wel te strak gehaakt, zal ik dat ook even laten zien. Ik zal even snel dan... dan moet ik wel even opletten dat ik hem natuurlijk echt te strak haak, want ik ben natuurlijk gewend om hem niet te strak te haken. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nou, ik heb hem nu, dus dan zie je zo dat er sowieso niet zoveel rek maar in zit. Maar ik, oh ja, het moest 21, wacht even, 21, zo. Zo. En dan ga ik vasthaken. Dus vooral dit niet nadoen, hè. Dit laatste stukje. Ik ga dit even buiten de camera doen, want dan gaat het wat sneller voor mij. Ik ben zo terug. Zo, nou, daar ben ik weer. Ik moest iets verder haken om het goed te kunnen laten zien. Ik zal even mijn naald eruit halen. Als je goed ziet, kan je hier aan de bovenkant zie je dat er rek in je werk zit. Zie je? Zo vuil dat het zelfs helemaal naar de zijkant getrokken wordt. Pak je de onderkant, daar zit dus totaal geen rek in. Waardoor je dus dit gaat krijgen. Hij gaat krom trekken. En dat wil je natuurlijk niet. En daarom is het belangrijk dat je de losse ketting niet te strak opzet. Krijg je het niet voor elkaar met de haaknaald waar je je hele werk mee haakt, pak dan een half maatje groter of misschien wel een maat groter. Gewoon even voelen. Na een toertje of drie kan je het wel zeggen. Ik heb nu dan één toertje met vaste gedaan en daarop heb ik twee toertjes halve stokjes gedaan. Die heb ik nog niet laten zien, maar dat komt in de volgende video. Maar ik wilde even laten zien waarom het belangrijk is om je losse ketting niet te strak te maken. Zo, ik heb eventjes het strakke gehaakte weer uitgehaald en ik heb hem weer losjes opgezet, de vaste er weer in en ik heb weer wat rek in mijn projectje. Zie je? Nou, dit was de video hoe haak ik hem vaste. Ben je nog niet geabonneerd en wil je nog meer zien van dit soort basis haaksteken? Druk dan gauw op die rode abonneerknop, druk op het belletje ernaast en dan mis je geen enkele steek. Nou, bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doei doei!